Nederland heeft heel veel water. Veel Nederlanders nemen een verkoelende duik in natuurwater. Veel van ons water is vervuild door steeds intensiever gebruik van bestrijdingsmiddelen. Steeds meer landbouwgif komt in ons water terecht. Uit een onderzoek van de Universiteit van Leiden bleek dat 80% van de 153 natuur- en recreatiegebieden pesticiden bevatten. 40% overschreef zelfs de milieunorm. Door slecht waterbeleid is er ook steeds minder natuurwater in Nederland, ondanks de hoge regenval. Wat kunnen we hieraan doen? De Piratenpartij en de Groenen willen uitstoot van schadelijke stoffen in water, bodem en lucht tegengaan. Onder andere door het afbouwen van de vergunningen voor lozingen. Bij overtredingen moet de overheid beter handhaven. Wij willen de landbouw verduurzamen van onderop. Door afspraken te maken, samen met de boeren. En zo te transformeren naar de natuur-inclusieve kringlooplandbouw. Bijvoorbeeld stukjes natuur tussen de weilanden laten verwilderen. En zo land aan de natuur terug te geven. Wij willen subsidies om biologische landbouwmethodes te stimuleren. Nederland heeft recht op schoon water en een gezonde leefomgeving.